Radio. Victor, please. Good morning, K-Town. This is Good Hope FM. Live with the greatest hits. We're going to rock this out today. This song is our greatest hit ever. Rugby. Oh, sorry. Dames en heren, onze diepe wedstrijd. Wordt Transvaal in grens. Dan voet het kop af. Hij haalt bij die bal. Hij is bij 1. Hij is bij 2. Dames en heren, hij is bij de derde heren. Dames en heren, nou voet uitdrukken. 3. Laat toe. Ik heb alles zijn, hij moet de 3 drukken. Hij nu erachter, maar hij zit de 3 gedrukt. Ik kan niet meer naast gewoon niet. Gewoon hij zit de 3 gedrukt. Maar hij erachter, maar hij zit de 3 gedrukt. Morgen. Ja, onkel. Ga je eentje ramen? Niet zwak raken. Sorry. Ga je eentje, man, maar klaar met roepen, zagen, man. No word, je know begin naar mij. Alright. Ekker! Kan zo paren is het. Ekker! Alright. Je gaat niet van mij, wat zeg ik? Waar is jouw respect? Waar is jouw respect? Dit is een respect, man. Jij zal niet ver komen. Ik wil lijkt je. Ik zei Boesman, maar klaar, man. Boesman. Waarie. Maar klaar. Moet niet bij mij zeggen dat Boesman is. Moet niet bij mij stoten. Ik heb jou donor. Jouw kop is een eierdop. En by the way, ik denk ik hier niet kapot. Ik kies er een of de missteden haren. Je moet mij zeggen, ik trap jou na jou, ma. Ik ben beskop, maar je gaat manieren. En wat doe je op de straat? Nee, ik ga die school zien. Jij moet school toe gaan zijn, man. Dit gaan manieren, jij gaat niet ver komen. Zo rijdt, man. Weet je, jullie kapen naar. Jullie krijgen alles net zo vol in jullie handen, net zo. Net zo in jullie handen. Dan ik kan gewoon, wat ik vanavond kom daar zo. Als een school ver, moet ons hele ver stap. En dat nog een kou op toch. En jullie hier in de kap, wat alles vergraan zit. Dan is het oorlijk. Gelatie. Maar jullie moet school toe gaan en jullie school is ver. En dan wat maakt jullie? Jullie kan het taxipad of jullie kan het buspad of jullie kan trein steel. Maar dat wil jullie niet doen, niet. Oh no. Jij moet erin komen. Je gaat niet ver komen, man. Jullie kunnen maken maar de 8 jaar, man. Prachtig van, man. Jullie maken maar de 8 jaar. Je daar niet kan horen wat ik vanavond afkom. Daar is geen strandje, man. Daar moet ik immer water in water en daar en zo in. En jullie... En jullie kennis. Hier niet kapot, jullie een groot strand, man. Hoe gaat het zwem je dan niet? Jullie maken maar de 8 jaar, man. Oh, jouw bek en praat! Dit gaan manieren, zei man. Nee, gaan dit mal zijn, man. Ik trap jou na jou ma. Maar zij kan gelukkig is. Zij kan waarachtig waar gelukkig is. Gelukkig is wel wat, hè? Ik word na de 3 gedrukt.